Pedro Bakker had juist in het Fries Museum in Ljouwert de Gerrit Bennerprijs van 2017 in ontvangst staan. De kunstenaar uit Skettens waard keersen uit 26 instuurings. De Gerrit Bennerprijs wordt om het 2 jaar uitricht door de provincie die wil zo meer omtinken voor beeldende kunst. Ja, als ik weer omsjoch naar mijn kunstenaarsbesteding, dan vind ik het ik wel op zijn plak. Dat het nou er eens tijd wordt dat ik in het Fries Museum een grote uitstalling heb. Wij waren als jury unaniem in het voordragen van Pedro Bakker voor de Gerrit Bennerprijs 2017. Omdat we vinden dat zijn prachtige, zinsbegoochelend mooie tekeningen toch ook hele moeilijke onderwerpen, soms zelfs lelijke onderwerpen uit de actualiteit van vandaag aansnijden. Ja, als een complete verrassing. Ja, is een complete verrassing. En ergens in de in het achterhoofd, zeg maar, hier ik er wel op hoopt.